We gaan naar de laatste en hoogste categorie. En vandaag wordt benoemd tot Drager Grootlint in de Ere Orde van de Gele Ster, de heer Ronald Venetiaan. Mag ik u uitnodigen? Excellentie, mag ik u uitnodigen om de verschillende bewoordingen in deze categorie om te maken. Oud-president Ronald Ronaldo Venetiaan. Meneer Venetiaan, bijzondere dag voor u. U wordt gedecoreerd met de hoogste onderscheiding. Wat betekent dit voor u? Nou, een herinnering aan 45 jaar geleden. En een erkenning voor de arbeid die verricht is. Daar ben ik dus erkentelijk voor. Hè. Drie regeerperioden. Als president van de Republiek Suriname en ook drie regeerperioden die niet volledig waren als minister van Onderwijs in de Republiek Suriname. Met alle ups en downs van die periode. Het is zo dat wij onze autoriteiten, onze president, vicepresident en andere personen, politici van nu horen over het werk en over de koers. Ik wil alleen dit zeggen. We hebben 45 jaar achter de rug. Sommige mensen vragen zich af, moeten we dat vieren? We zijn bereid over een herdenking te spreken. Ik zeg, laten we het vieren. We hebben de ups en downs gehad. De ups die waren voor sommigen prettig. De downs waren voor sommigen zeer verschrikkelijk. Maar er is geen asfaltweg voor geen enkele natie. Het is een kwestie van ups en downs. En tegen de jonge generatie en de huidige generatieleiders wil ik zeggen, we vieren vandaag 45 jaar met in het vooruitzicht nog 45 jaar. We willen het beter doen, maar we bereiden ons voor om als volk alles wat ons tegemoet komt, op een goede manier het hoofd te bieden. De goede dingen genieten en de niet goede dingen als volk op een goede wijze verwerken. Allen die vandaag hier in het kader van 45 jaar herdenking staatkundige onafhankelijkheid worden gedecoreerd. Ze mogen zich met trots tooien met deze waardigheid. En laat een stimulans zijn voor anderen. Maar ook dit zien als een waardering voor alle andere noeste werkers in ons land. Namens de regering feliciteer ik u allen oprecht en hartelijk. En uw huisgenoten ook. Met dank aan de organisatie of instantie die heeft voorgedragen. God zij met een Suriname. God bless you. Dank u wel.